De politiek moet meer dwaan om de wentebouw weer op gang te krijgen. Maar die neemt geld geen bouwbedrijven uit Noord-Nederland je het in kolonnen bij verskate Kamerleden del. Door de crisis gaan elke maanden 100 bouwbedrijven failliet. En nevens de ondernemers hebben benamelijk woningcorporaties nog genoeg geld op de plank om te investeren. Een nieuw onderzoek moet uitwijzen hoe het kind dat er heel iets minder hazen voorkomen in Friesland. Het aantal hazen rent al jaren te bek. In het onderzoek krijgen hazen op verskate plakken in de provincie een stuurder komen om haar een volgje te kennen. Het onderzoek zet in november uit. De squalen binnen we begonnen en verhonderd een Frieske baanbudget dat ze van de morgen voor het eerst naar squalen te gaan. Of voor het eerst naar de middelbare squalen, zoals hier in Burgen. Bij het Lutger werd boppen dat extra spannend om ze voor het eerst in een nieuw gebouw te beginnen. Het AOC in Ljouwert begint het squalje met een nieuwe naam en een nieuw logo. De squalen vergringen mbo-opleiding zit tenai het Noordwind College. De squalen wil het tenai ook meer richten op doorsemens, bij gelijks op het merk van windenergie en zonnepanelen. Joen eerst nog 18 graden, maar later koelt het al naar een graad of 10 met kans op diesels. Morgen opnieuw een simmerse dag met een soort zinnen en 23 graden.